Elger 536 is gefokt door de heer Bouma uit Nes. Hij is in 2017 geboren, waar hij de naam Detmer van de Greitblits meekreeg. Elger 536 is een zoon van Nane 492 en zijn moeder is een ster, preferente en prestatiemerrie van Olof 315. Elger 536 heeft een verwantschap van 17,8%, komt uit stam 30 en heeft een stokmaat van 1,68 meter. Elger 536 is een langgelijnde, imposante hengst en heeft veel rasuitstraling, mede dankzij zijn vele behang. De hengst zou een wat edeler hoofd mogen hebben, maar heeft een lange, voldoende verticale hals. Hij is horizontaal gebouwd met een sterke bovenlijn en heeft een lang kruis met een correcte ligging. Zijn voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben, maar is correct gesteld. Zijn achterbenen zijn licht sabelbenig. Het beenwerk is voldoende hard, maar zou iets fijner en droger mogen zijn. Elger 536 heeft op 6-jarige leeftijd het Centraal Onderzoek doorlopen. Het is een attente en vriendelijke hengst die ontzettend makkelijk is in de omgang. Hij is fijn te bewerken onder het zadel en laat een goede instelling en veel werklust zien. Hij heeft een mooi silhouet, maar zou van nature wat meer tot dragen kunnen komen in draf. De hengst heeft een goede stap met veel lichaamsgebruik. Ook in galop laat hij veel gedragenheid, balans en techniek zien. Aangespannen zou de hengst wat meer ruimte mogen tonen in zijn stap en heeft hij in draf veel snelheid nodig om tot dragen te komen. Hij heeft daarbij wat moeite om in verbinding te blijven. Hij maakt wel voldoende houding en kan zijn voorbeen dan ook voldoende uitleggen. Elger 536 kan gebruikt worden op merries met een goed achterbeengebruik, waarbij hij de galop kan verbeteren. Daarnaast kan hij een bijdrage leveren aan een meewerkend karakter met een goede instelling en kan hij ook de rasuitstraling verbeteren.